Dit is de vlag van het fictieve land Belova. Gelijktijdig hoor je nu ook het volkslied van Belova. Belova is een klein eiland in het Caribisch zeegebied, vlak voor de kust van Honduras en Belize. Het ligt op 16 graden noorden breedte en 86 graden westen lengte. Belova werd in 1546 ontdekt door de Spanjaarden en voor het eerst vastgelegd op kaart in 1636. Sinds 1749 kwam het in de handen van de Engelsen en werd het een slavenkolonie. Samen met Belize maakte het tot 1973 onderdeel uit van Brits Honduras. Sinds 1981 is Belova officieel een zelfstandige staat. De contouren van Belova lijken op die van een gitaar. Veel namen zijn hier ook van afgeleid, zoals Riverba, Tremolo, Snare River en Key Guitarra. Belova is laag gelegen en dicht bebost. Het hoogste punt ligt op 678 meter. De hoofdstad Ciudad de Bonaldo heeft 200.000 inwoners. De havenstad Pasador heeft 80.000 inwoners. In het noorden liggen drie Key-eilanden die omringd worden door prachtig koraalrif. In de winterperiode valt de meeste neerslag, ongeveer 400 mm per vierkante meter per maand. Deze neerslag valt op de flanken van de lage bergketen Sierra Cuerda. Deze neerslag voorziet de Rio Cuerda, Snare River en de Rio Madeira van genoeg water. Ook het Lago Plectro wordt hiermee gevoed. Ten midden van de Bay de Resonancia ligt de hoofdstad Ciudad de Bonaldo. Het is een zeer arme en christelijke stad. Boeren in de omgeving produceren mais, bonen, tabak en koffie en verhandelen die naar de havenstad Pasador. De kathedraal de Bonaldo is een van de belangrijkste toeristische trekkers in de hoofdstad. Daarnaast is de oude ruïne van Baikal, een restant van de oorspronkelijke Maya-cultuur, een belangrijke inkomstenbron. In het noorden, nabij Fleek, zijn de prachtige Caribische stranden. En rondom Key Bi, Key Cuerda en Key Guitarra kan men naar de prachtige koraalriffen duiken. Verdere informatie is te lezen op de wikipagina.